gaan het eerst over, niet over Bill hebben, we gaan het nu over Loretta Schrijver hebben. Want die is vandaag 63 jaar geworden. Loretta, van harte! Dankjewel. Dat is best veel wel, hè, 63. Of had ik dat niet mogen zeggen? Het zo hoor. Ja, natuurlijk. Ja, nee, alsof ik dat geheim kan houden. Ja, nou ja, dat had ik best willen proberen, hoor. Ik had wel willen zeggen, we weten het niet, of zo. Nee. Maar ja, dan is het toch altijd wel weer op te zoeken. Ach, iedereen weet het toch. Ik bedoel, ik heb mijn 60ste groots gevierd bij Koffietijd. En dat was 3 jaar geleden, dus toen heb ik een tattoo gekregen van Koffietijd, hè, voor mijn verjaardag. Oh ja, en wat, daar staat Koffie. Ja, in de uitzending. Maar dat heb ik gemist, Loretta. En toen hebben we opgetreden. Ja, dat was heel fijn. Het was een hele fijne verjaardag. Maar vandaag was ook een hele fijne verjaardag. En toen heeft Heaven opgetreden. Oh, nu zijn ze het. Heaven. Ze waren toen voor mij al top of the bill. Maar ze zijn nu natuurlijk ook zo groot. Jongens, maar, Jezus, wat zijn ze goed. Die zijn Heaven, jongens. Toen we ook wel een beetje aan Duncan denken, trouwens. Okay. Maar Heaven is dus goed, begrijp ik. Heaven is fantastisch. En Duncan ook. Oh, ik krijg nu net door dat het een band is. Nou, goed dat ik dat ook nu even weet. Maar ik ken ze echt niet. Gaat Duncan winnen, Loretta? Ja, ik heb de eerste, ik heb die de anderhalve finale heb ik dus niet gezien dinsdag. Want ik heb er ook niks aan gemist, begrijp ik wel. En ik zou het wel heel leuk vinden. Ja, ik weet niet wat de oppositie en wat de andere kandidaten allemaal is, maar ik zou het wel leuk vinden. En wie zou het niet leuk vinden? Er is wel oppositie, en met name één persoon. Blijft achter die verhalen staan over die Duncan Lawrence. Dat wordt helemaal niks met die billen. Nou ja, ik word doodziek als er zo'n zeikliedje komt en een gozer zo'n klein homokontje in een aquarium. Maar volgens Albert Vlinders zijn het zijn billen niet, hè? Moet je nog even onthouden. Dat denk je vanmiddag ook al. Ja, nee, maar ik zeg niet dat het zijn billen zijn, maar dit is het begeleidende filmpje. En dan denk ik, wat heeft dit voor filmpje voor nut of zo? Moet ik hier opgewonden van raken van zo'n reet of zo? Johan is nog niet helemaal overtuigd, Loretta. Wat moet hij nog veel leren, die Johan? Oh, ja. Nee, maar Johan en jij zijn de 2 handen op 1 buik. Of is het nou 4 handen op 1 buik? Maar jullie zijn vrienden, nee, toch? Nee, we zijn absoluut 2 handen op... Jou en hoe? 4 handen op 1 buik. Ja, nee, dat denk ik ook. Want ik zal laat even een stukje horen. Hij is altijd positief over jou. We hebben echt heel veel plezier. We hebben ook hetzelfde gevoel voor humor. Niet dat platte wat jij hebt, maar echt humor. Ja. Humor met een hoofdletter H. Ja, en dat zijn echt fantastische dagen, zijn dat. Ja. Dan loop je een beetje dartelend. Nou, ik ken haar man ook. Ja, dat is helemaal geen leuke man. Nee, ze hebben geen leuke man. Nee? Joh. Ik ken dat man wel als een oude AZ-supporter. Ja, maar heeft hij ook humor met een grote haar? Jazeker. Ja? Jazeker, en een snork. Ja. Jullie delen de humor. Ja. En hij vindt je man ook nog leuk, dus je staat er goed op, Loretta. He better. Ja. Maar is Loretta, ben je wel eens in Grollo geweest bij Johan thuis? Nee. Nou, in zoverre, ik ben wel een keertje naar een museum geweest, maar het was niet in Grollo. Het was het museum, Amsterdam. Het was een tentoonstelling. Het was ook niet in Amsterdam. Ja, ik kom nog eens ergens. Ja. Oh, ik kan. God, QB and the Blizzard, of niet? Precies. Dat was het. Goed, man. Die tentoonstelling, zo een paar jaar geleden. Was dat in Grollo? Ja, dat moet. Ja, want er staat een beeld van QB in Grollo zelf staat er ook. Ja, maar was echt een hele tentoonstelling. Ja. Een leuk museum was het. Ja, was ik denk ook dat er ook was. En daar heb ik toen met Johan overheen gelopen. Die heeft me van alles uitgelegd en muziek laten horen. Ach, het moet een lange middag geweest zijn. Het was een leuke middag. Ah, oké. Maar ik mocht onlangs weer te gast bij jou zijn met mijn vrouw. Was altijd even gezellig. Voor je opmerking trouwens over. Bij mij zijn de kinderen lang uit de luiers. Ik heb nooit kinderen gehad. Vond ik persoonlijk wel geweldig. Die goed, hè? Ja, die was echt goed. Maar hoe is dat voor jezelf nu, hè? Want je hebt een tijdje Max gedaan, maar dat was niet zo'n succes volgens mij. Hoe staat het bij RTL erop op dit moment? Ik neem aan dat nog zeker 10 jaar, hè, toch? Nou ja, we hebben nu net 9 jaar achter de kiezen. Ja. Dus op 5 april waren we begonnen in 2010. Dus ik denk dat we de 10 jaar wel gaan volmaken. Waarom zouden we dat niet doen? Dat is nog niet eens meer een jaar. Oké, want jouw vriend, dat zo mag ik hem toch noemen, Jeroen Pauw. Ja. En de collega van gisteren dezelfde. Oh, mijn vriend Jeroen Pauw. Ja. Nee, ik dacht weer een andere vriend. Ja, nee. Nee, precies. Lou is ook, dat is jouw echte vriend natuurlijk. Je hebt een hond. Ja. Maar je hebt ook ooit Jeroen Pauw als collega gehad. En volgens mij ook nog als vriend. Volgens mij schiet me nou opeens te winnen. Ja. Maar ja. Hij won gisteren de zilveren nipkopschijf voor zijn carrière. Ja. Daar zit jij toch ook wel een beetje op te wachten inmiddels, toch? Stiekem.
Nou, nee, dat nee. Niet, nee, ik verwacht het niet. Maar het grappige is, ik werd net gevraagd door Zes Inside of Shownieuws, ik weet niet precies, of ik een filmpje voor Jeroen wilde inspreken. Toen dacht ik eventjes, dat wil ik eigenlijk niet. Maar toen dacht ik later, waarom willen doe ik het niet? Ik feliciteer hem wel. En dan zeg ik er meteen eventjes bij dat ik hoop dat ik er ook een beetje aan bijgedragen heb. Ja. Dus zijn Nipkow Oeuvre Award is ook een beetje voor mij. Oh, dat is mooi. Waar wilde je het trouwens eerst niet doen dan? Waar komt dat door? Zit toch geen oud-zeer, hoop ik? Nou, omdat... Nee, zeker niet wat ik ben, maar wat trots. Maar gewoon weer dat ik dan via een programma... Oh, dan laat, moet ik mezelf weer zien, terugzien... Dat ziet om Jeroen door. Te feliciteren, vind ik allemaal nogal omslachtig. En ik denk, ach, gaat het dan om Jeroen of gaat het dan om mij? Okay. Maar uiteindelijk heb ik het dus toch gedaan. En daarom is Loretta Schrijver zo verschrikkelijk leuk. Die denkt daar tenminste nog over na. Al die ijdeltuiten, die denken er niet eens over na. Jij denkt er tenminste over na, Loretta. Daar ben ik heel blij om. En ga het nog wat leuks doen vanavond. Oh ja, ga je nog wat leuks doen met Lou? Ja. Ja, ik ga iets heel leuks doen met Lou, wat ik eigenlijk nog nooit gedaan heb. Oh, oh, daar is Lou niet blij mee, denk ik. Hou ons niet langer in spanning, Loretta. Vooral Lou ook niet. Het is mijn verjaarscadeau. Oh, ja, dat is. Oh, je weet het niet. Nou, jawel, ik weet het wel. Hij heeft het me toegezegd. We gaan samen naar het Songfestival kijken vanavond. Nou. Zo, hij pakt even uit. Nee. Nee, die Lou is ook een gek, hè? Lou is ook een baffer. Lou is met een eentje. Ja. Die heeft dan nog moeite gespaard. Loretta, wat je maar wil, zeg het. Maar heeft hij wel een paar goede, maar heeft hij wel een paar goede plaatsen geregeld daar in Tel Aviv dan, hoop ik, toch? Je zit wel een beetje goed, of niet? Ja, we hebben twee banken, hij één en ik één. Ja, prima. Het wordt hartstikke gezellig. Nou, we wensen je een hele fijne verjaardag, Loretta. Tot snel, hè. Groetjes. Hoi, hoi.